Ik heb in dit geval Photoshop Elements 11. Maar hetzelfde kun je vaak ook gewoon doen in Photoshop Elements 10. Dus dat is verder niet zo'n heel probleem. En misschien ook nog wel Photoshop Elements 9 en 8, maar dat weet ik niet zo goed. Want die heb ik nooit gehad, dus dat weet ik niet. Oké, ik heb hier zo drie foto's. En in dit geval is de linkse is een RAW foto. Die ga ik openen in Photoshop, in Elements, door hem gewoon te klikken en te slepen naar de taakbalk. En hieronder op het icoontje te zweven en dan komt Photoshop meteen omhoog, zoals je ziet. En dan ga ik hem hier zo in dit grijze vak loslaten. Zo kun je dus heel snel een foto openen. En Photoshop herkent meteen dat het een RAW bestand is. En dan opent hij dus de RAW converter. Deze camera RAW 7.1. En het voordeel van een RAW bestand, dat weet je misschien wel. Maar voor als je het niet weet, zal ik het even kort uitleggen. Een RAW bestand is een beetje te vergelijken met wat je vroeger had als een analoge rolletje. Dus eigenlijk is het een onontwikkeld rolletje. Mij werd wel eens de vraag gesteld, omdat ik zoveel bezig ben met photoshoppen, of werd eigenlijk mij gezegd van, maar dat photoshoppen, dat is toch helemaal niet nodig? Je moet gewoon goed leren fotograferen, of je moet gewoon goed fotograferen, want als je dan hoef je de nabewerking helemaal niet te doen. Nou, ik antwoordde altijd dan met dat inderdaad je goed moet fotograferen, dat klopt. Maar als je dan klaar bent met fotograferen, dan heb je dus een RAW-bestand en die is nog niet klaar, want je camera vangt standaard meer beeldinformatie dan dat je nodig hebt. En daardoor wordt je beeld een stuk saaier. Het klinkt een beetje raar dat je meer beeldinformatie hebt dan dat je nodig hebt en daardoor wordt die saaier. Maar omdat je te veel informatie hebt, wordt je beeld gewoon een stukje platter, een stukje grijzer. En je moet dus aan Photoshop gaan aangeven wat je wel en niet nodig hebt. En dit proces staat eigenlijk gelijk aan het proces wat je vroeger in de Doka deed, of bij het ontwikkelen van een rolletje. Bedenk maar eens dat als je een rolletje koos, dus het soort rolletje, dat had al heel veel invloed op wat voor contrast je ging krijgen bijvoorbeeld in je foto. En dan heeft het ook nog te maken met de ontwikkeltijd en de chemicaliën die je gebruikt, het soort papier waar je het op gaat drukken daarna, of waar je de vergroter op zet daarna. Dat heeft allemaal te maken met hoeveel contrast en hoe licht de foto wordt en hoe scherp de foto wordt. Al dat soort dingen hebben daarmee te maken. Nou, het is hetzelfde nog steeds met de digitale foto. Dus je moet goed fotograferen en daarna moet je alsnog foto's bewerken. Een RAW-bestand is daar natuurlijk heel geschikt voor. Zeker omdat een RAW-bestand veel meer informatie bevat dan een JPG. Want je hebt hier zo rechtsbovenaan het histogram, die bergjes met die kleurtjes. Voor als je niet weet hoe dat werkt, even in het kort. Je hebt hier aan de linkerkant heb je de schaduwen. In het midden de grijze gedeeltes en aan de rechterkant heb je de hoge lichten. De witte gedeeltes, zeg maar. Dus dit is een grafiekje van hoe je foto eruit ziet, waar de beeldinformatie zich bevindt. En een RAW-bestand heeft meer dan 2000, volgens mij 2031 of zo, 2030 zo'n beetje, gradaties, wat die over dit histogram kan verdelen. Dat is heel veel meer informatie dan een JPG, want die heeft er maar 256. Nou, het scheelt natuurlijk zo'n eind dat je in een RAW-bestand dus veel meer kunt doen dan met een JPG. Het is niet heel erg als je geen RAW-bestand hebt, maar toch maak ik altijd het grapje. Ik moet even kijken of het goed overkomt. Ik kan je gezicht natuurlijk nu niet zien. Maar ik maak altijd het grapje. Als je geen RAW in je camera hebt, dan heb je JPEG. Nou, dat zegt natuurlijk genoeg. Dus je kunt beter in RAW fotograferen. De RAW-bewerking is eigenlijk vrij simpel. Want in heel groot gedeelte zul je ook gewoon in Photoshop blijven doen. Ik ga je hier zo de basisinstellingen even laten zien. En nou ja, dat kun je gewoon naar eigen inzicht ook behandelen. En dan weet je gewoon precies waar alles voor is. En de rest kun je dan gewoon lekker in Photoshop behandelen. Ik wil nog even checken eigenlijk, dat vergeet ik nou helemaal, om te kijken of iedereen wel mij kan verstaan en of iedereen kan het beeld wel kan zien. Het zou een beetje lullig zijn als ik natuurlijk heel eind aan het vertellen ben en dan alsnog iedereen het niet heeft gezien. Dus ik zou willen vragen of iedereen die het kan horen
en kan zien. Dus als je het niet kan horen of niet kan zien, dan zou ik willen vragen dat je het niet doet. Maar dus als je mij kunt horen en kunt zien, of je even het handje wil aanklikken, dus net alsof je digitaal je hand opsteekt. Daar zit er bij GoToWebinar zit er zo'n handje en daar kun je op klikken. En dan kan ik dus zien dat jij je hand opsteekt en dan weet ik dus dat je mij kunt horen. Dus als iedereen dat even zou willen doen, of in ieder geval de meeste mensen, dan weet ik dat het goed zit. Alright, ik zie heel veel handen omhoog gaan, dank jullie wel. Ik zie Yvonne, Wim, Frederik, Hans, Rinus, Henk, Roland, nou, nog een heel aantal mensen. Dus dank je wel dat jullie allemaal je hand opsteken, dan weet ik dat alles goed gaat. Mocht het zo zijn, dat was in een vorige webinar even zo, dat het beeld niet helemaal goed doorkwam. Het kan zijn dat je dan even het juiste schermpje moet aanklikken. En, of dat je misschien op een iPad of een iPhone zit te kijken. En ik weet niet zeker of die dat ondersteunt. Ik heb dat niet getest, moet ik zeggen. Anyway, ik schakel weer terug naar mijn verhaal. Dus dank jullie wel voor de handjes opsteken. Dan weet ik dat alles goed is. Ik zal even alle handjes weer naar beneden doen. Yes, dank jullie wel. Alright. Dan kan ik weer verder. Dan zal ik uit gaan leggen wat en hoe dat werkt met een RAW bestand. Je hebt hier zo de basisinstellingen en dan zie je al meteen een witbalans. Normaal gesproken als je fotografeert met een JPG, dan zit de witbalans zeg maar ingebakken in je JPG. Dan kun je daar niet zoveel meer aan doen. Maar hier, omdat het een RAW bestand is, kun je daar gewoon nog lekker wat aan doen. Dus dan kun je hier eventueel nog je witbalans anders instellen. Nou, en als je dat doet, dan zie je meteen ook wat er gebeurt met de temperatuur en de tint. En dan snap je meteen hoe de witbalans is opgebouwd. Hiermee kun je dus, met die schuifjes, kun je dus je witbalans bepalen. Temperatuur meer naar links, dan wordt die blauwer. En meer naar rechts wordt die geler. Nou, je ziet het hier, voor de tint is het groen en magenta. Of lila, hoe je het wil noemen. En daarmee kun je dus je witbalans bepalen. Ik laat hem in dit geval gewoon staan zoals ik hem geschoten heb, want die is best wel prima. En dan ga ik even door naar de volgende. Hier heb je een automatische knop. Die maakt het al wel een beetje mooi, maar zoals je ziet komen er hier wat rode puntjes. En dat is wat je niet wil hebben. En ik heb dat ingesteld, die rode puntjes, door hier op dit driehoekje te klikken. En de blauwe puntjes, die heb ik ingesteld door hier op het andere driehoekje te klikken. Kijk, ik kan het aan- en uitzetten. En wat dat betekent, is dat daar de beeldinformatie verdwijnt. Dus daar wordt het beeld, bij het rood wordt het zo wit, dat het echt alleen maar puur wit is. En dat daar geen contrast meer in zit. Nou, dat wil je niet hebben. Dus je moet zorgen dat je RAW bestand iets ruimer binnenhaalt dan dat. Zodat je in Photoshop ook nog wat ruimte hebt om te bewerken. En dus ik zet hem even terug naar de default, naar de standaard instelling. En dan kan ik dus hier naar de exposure. Dat is dus de belichting. Dit is natuurlijk een digitale variant van wat je op je camera kunt doen met stoppen overbelichten. Als je één stop overbelicht, dan is dat een verdubbeling van het licht. Als je één stop onderbelicht, dan is dat een halvering van de lichtintensiteit. Dus daarmee kun je dus doen wat je normaal op je camera ook doet, alleen dan de digitale variant daarvan. In dit geval zet ik hem dus op zo'n beetje min 40. En het contrast, nou het spreekt voor zich, dan krijg je gewoon meer contrast als je die verhoogt. Dus ik zet die lekker een beetje op, nou ik heb wel zin in wat meer contrast, dus op plus 40 zo'n beetje. En voor de highlights, de shadows, de whites en de blacks, daar kan ik, in dit geval hoef ik daar niet zo heel veel over mee te doen, omdat het wel prima is in deze foto. Maar het kan zijn dat je daar instellingen moet doen en daarvoor zal ik eventjes uitleggen wat het betekent. De highlights die representeren eigenlijk het gedeelte hier overwegend aan de rechterkant. Dus niet helemaal aan de rechterkant, maar overwegend rechts. Dus de hoge lichten. Als je dat verschuift, dan zie je het ook gebeuren. Dus zie je, dit gedeelte dat verplaatst zich verder naar rechts, zodat die gedeeltes nog lichter worden. Maar als je nu de witte gedeeltes bekijkt, dat kun je in het Nederlands een beetje zeggen als wit punt. Als je die verplaatst, dan zie je dat heel dat bergje meteen heel hard opschuift. En dat komt dus omdat je het witte punt hier helemaal rechts verplaatst nog verder buiten het beeld.
Daar kun je dus drastischere aanpassingen mee doen. En stel dat je bijvoorbeeld een beetje overbelichte lucht hebt, dan kun je dus alleen de highlights, echt de witte gedeeltes, die kun je een beetje redden door deze terug te brengen. En dan kun je, moet je maar eens proberen. Je kunt nog best wel veel terughalen. Het werkt altijd wel goed. Nou, hetzelfde geldt dus voor de shadows en de blacks, dus de schaduwen en de zwarte gedeeltes. Maar dan het omgedraaide, dus niet voor het lichte gedeelte, maar voor de donkere gedeeltes. Dus de blacks is het zwart punt, die je dus ook heel hard oprekken als je daar aan schuift. Dus ik hoop dat ik dat even zo duidelijk heb gemaakt. Dan kun je dat ook voor je eigen foto's gebruiken. Nou kom ik hier bij een interessant gedeelte, want hiervan kun je nog heel veel interessante instellingen doen. En, want je hebt hier clarity, in het Nederlands weet ik even de term niet, maar het is een soort van contrast. Maar het verschil tussen het normale contrast en deze is dat het normale contrast meer globaal is, dus over de hele foto gemeten. En de clarity, dat is een soort contrast wat heel plaatselijk is. Dus als ik die heel hoog zet, dan zie je ook wat er gebeurt. Het verschil tussen het ene randje, wat het lichtere stukje, wordt groter ten opzichte van het donkere vlakje die ernaast ligt. Dus daarmee kun je wel een leuk effect bereiken, maar er wordt het een beetje onecht van. Dus dat kan mooi zijn. Maar je kunt het ook verminderen, zeg maar. Dan wordt de foto wat meer glamour-achtig, glamour glow. Een beetje, de randen blijven intact, maar de vlakken die blijven egaal. Die wordt een beetje vervaagd. Maar die kun je dus een beetje verhogen. Dat vind ik altijd wel mooi naar bijvoorbeeld plus 20. Dus dan is het niet al te extreem. Maar de foto krijgt plaatselijk dus wel wat meer contrast. Nou, dan heb ik hier nog twee soorten kleurinstellingen. Dat is de vibrance en de saturation. De vibrance, ik moet zeggen dat ik niet goed weet hoe ik die moet vertalen. Ik heb natuurlijk de Engelse versie, maar weet je, in het Nederlands staat die precies op dezelfde plek. Dus je kunt hem wel vinden. De vibrance die doet net iets anders dan de saturation. Toch lijkt het heel erg op elkaar. Ik zal even het verschil uitleggen. Het verschil is namelijk zo. De saturation die gaat alle kleuren intenser maken. Dus wat je ziet gebeuren, let even hier op het witte vlak hier achter het beeldje. Als je die een heel eind opzwiept, dan wordt dat dus geel. Nou, tijdens het maken van deze foto wist ik dat dat... nu, omdat ik de foto gemaakt heb, weet ik dat dat een witte verwarming was. Nou, die was natuurlijk gewoon wit, maar door een beetje een kleurzweem wordt dat dus nu heel erg geel. Dat wil je natuurlijk helemaal niet, want dat gaat er een beetje raar uitzien. Goed, ik doe het nu heel erg overdreven, dus dat hoef je ook niet te doen. Maar het verschil dus tussen de saturation is dat hij gewoon alle kleuren oppompt, terwijl de vibrance de kleuren, alleen de losse kleuren, dus bijvoorbeeld in dit geval het paars en het groen, een hele zwiep geeft en hij probeert zoveel mogelijk de neutrale gebieden neutraal te laten. Hij kan het natuurlijk niet helemaal goed, maar je ziet heel erg het verschil tussen nu de verwarming en wanneer ik het met de saturation doe. Hier wordt hij veel geler en hier is hij minder. Dus als je deze subtiel gebruikt, bijvoorbeeld door hem op plus zo'n beetje 35 te zetten, dan worden de kleuren dus een stuk intenser, maar je laat de viezige kleuren, zo noem ik het altijd, die laat je een beetje achterwege. Dus het paars wordt paarser, het groen hier zo wordt groener en de rest blijft wat het is. Dus ik hoop dat dat zo duidelijk is. Dan ga ik deze foto nu openen als een bestand. Dus ik klik hier op Open Image. In het Nederlands is dat Open Afbeelding. Dan schakelt die dus over van de RAW Converter naar Photoshop, Photoshop Elements. En dan kun je dus gewoon doorgaan met de bewerking.